Ik ben een Brusselaar, mijn naam is Harry, ik ben 37 jaar oud en ik werk op de universiteit. Ik werk op de Vrije Universiteit Brussel in het departement Ingenieurswetenschappen en ik bestudeer klimaat en meer specifiek gletsjers en ijskappen en hoe dat die veranderen in een opwarmend klimaat. Ik heb 2 zonen en getrouwd sinds 2017. Mijn zonen zijn 5 en 7 jaar oud. De manier waarop ik eigenlijk belegde voordat ik bij Curvo was, is dat ik beleggingsfondsen had bij de bank, een paar fondsen, een beetje gevarieerd, die zelf ook bestonden uit aandelen en obligaties, afhankelijk van de welke. Niet zoveel. Ik had wel een beetje in het begin, toen de eerste keer dat ik daarmee begon, een beetje opgezocht. Maar voor de rest heb ik toen een periode minder opgezocht en meer gewoon blijven opvolgen. Maar ook geen volledig beeld met die fondsen. En ook zeker een van de zaken waar ik denk ik redelijk weinig besef van had, is ook de kosten. Het is logisch dat er bepaalde kosten zijn, maar die niet altijd zeer expliciet vermeld worden. Dat zijn zaken waar ik eigenlijk minder... Ik merk wel op, oké, bij het aankopen moet er iets betaald worden, maar er zijn natuurlijk zeker met fondsen zijn er ook zaken die je niet ziet, maar dus eigenlijk ook voor het beheer van het fonds en zo. En dat is eigenlijk iets waar ik me niet zoveel rekenschap van gaf vroeger. Wat ik gewoon heel interessant vond aan het concept van Curvo is dat alles zeer duidelijk is, zonder ditjes en datjes of verborgen kosten. Er wordt eigenlijk gesproken, dus als je erin stapt is het 1% kosten. En voor mensen die misschien daar niet mee bezig zijn, lijkt het veel, maar uiteindelijk als je gaat kijken naar veel andere producten, ook producten waar ik dan mee bezig was met fondsen, zit je eigenlijk vaak aan veel meer. En dat is eigenlijk iets dat ik heel aangenaam vond. Wat ik ook zeer aangenaam vond, of nog altijd vind natuurlijk aan Curvo, is ook het feit van niet te veel keuze en andere. Dus niet van oké, we gaan daar een specifiek op deze fonds en daar meer en daarin. Het is een redelijk algemeen en ook gewoon het idee, ik doe dit niet echt om te zeggen oké, ik moet de winst maximaliseren ofzo. Ik wil natuurlijk het geld dat ik heb verdiend, als dat mooi kan meevolueren, is dat goed. En dat vind ik eigenlijk een van de mooiste zaken aan Curvo. Het idee gewoon dat je belegt uiteindelijk grotendeels in de wereldmarkt. En als alles naar boven gaat, zal het ook naar boven gaan als naar beneden. Maar de kosten zijn redelijk gelimiteerd. Het is een zeer duidelijk overzicht. En ook gewoon het gemak om die app te gebruiken. Dat je het gewoon kunt nemen, dat je gewoon op een paar zaken kun je heel snel zien van hoeveel beleg ik, kun je aanpassen. Oké, ik wil nu in 1 keer zoveel beleggen of ik wil nu mijn maandelijks aanpassen van dit naar dat. Dus het is eigenlijk redelijk minimalistisch, maar ik denk dat dat wel echt ook de kracht ervan is. Het is gewoon eigenlijk het feit van ik ben er minder mee bezig, maar uiteindelijk heb ik er een beter gevoel bij, terwijl ik weet dat het gewoon mee evolueert met de markten. Ik ga ook op periodes, als je dan net nieuws hoort, oké, het gaat minder goed, ik ga echt niet de app elke dag open doen om te zien hoe gaat het naar boven of naar beneden. Dus ik heb veel meer gemak erbij, ik heb er veel vertrouwen in de manier waarop het is opgezet. En voor mij is dat echt de ideale combinatie, omdat ik er niet echt actief mee wil bezig zijn, maar ik wil ook zonder weer te gaan zoeken naar de grootste mogelijke marges en actief en verkopen en doen. Dus gewoon mee en ook tijdens periodes de voorbije jaren, als het echt naar beneden ging gaan, is er bij mij ook nooit echt het idee opgekomen van oké, ik ga dat geld gaan uithalen of op andere momenten meer. En dat is echt hetgeen waar ik naar op zoek ben, om zonder heel actief gewoon weten, oké, mijn geld wordt belegd. Dat is eigenlijk een vorm van beleggen, minder actief. Maar een manier die goed is en die ik zelf niet zou kunnen organiseren om dat zelf te doen. Nee, ik heb het nooit echt overwogen om het te doen. Ik heb gewoon met de markten meegegaan. Ik denk dat dit een van de krachten ervan is. En ook als het naar beneden gaat, soms gaat het naar beneden, naar boven, heb ik er niet aan gedacht echt om het eruit te halen. En ik denk ook dat is net een van de krachten van Curvo. Dat zie ik ook met Backtest, ook gelinkt aan Curvo, waarbij ik echt ook heb gezien dat in het verleden vaak, zelfs door grote crisissen, ook in 2008 en zo, eigenlijk, ik zeg langere termijn, maar vaak op redelijk korte termijn, als de markt terug begint te stijgen, kom je eigenlijk terug uit die dip. Dus het is niet in mij opgekomen. Ik denk, het past ook voor mij binnen de filosofie van Curvo om de markt echt gewoon te volgen hoe dat hij gaat. En het is duidelijk, we weten niet wat de toekomst zal brengen, maar als we kijken sinds Wereldoorlog 2 is er duidelijk toch een tendens dat het continu omhoog gaat, met af en toe serieuze dippen. Maar als je dat over langere termijn, dan is er toch een zeer grote positieve trend. En ik hoop natuurlijk dat die zich gaat verder zetten in de toekomst.
bepaald moment inderdaad had ik een bedrag van geld, dus los van het maandelijks. En was de vraag, wat doe je daarmee als je zo'n bedrag hebt? Mensen kunnen het investeren op verschillende manieren. Je zou ook in één keer heel veel kunnen investeren of zo. En ook al weet ik dat het de markt volgt, was mij dan een beetje de filosofie, oké, met dat bedrag geld ga je dat misschien in plaats van alles in één keer, gewoon mijn maandelijkse bijdrage voor alleszins nu een aanzienlijke periode gewoon een beetje verhogen, om dat eigenlijk ook een beetje uit te spreiden en ook die fluctuaties van de markt wat mee te nemen, de ups en de downs daarmee. Dat is eigenlijk dus mijn manier om dat geld te investeren zonder alles in één keer en ook niet op zoek gaan naar andere producten of fondsen, maar trachten dit in de komende periode wat uit te spreiden. Iets waar dat ik naar op zoek was, dat mij veel stress wegneemt. En het is een redelijke, dus ik zou zeggen, ja, gewoon ernaar teruggaan en ik zou zeggen, zeker het doen, of dat is toch voor mij het geval. Het werkt goed, het is duidelijk, het is minimalistisch. Dus als je met de app, het is gewoon duidelijk wat je hebt. Je kunt ook, ja, dat is natuurlijk leuk, ook gaan kijken naar een projectie naar de toekomst, als het zo zou verder evolueren en zo. Ja, dus ik denk gewoon echt, het is volgens mij een tool waar dat veel mensen, zonder dat ze het zelf weten, eigenlijk heel blij mee zouden zijn. En het is iets, denk ik, dat veel mensen ook niet weten dat er bestaat. Er bestaat ook het beeld van beleggen en redelijk ingewikkeld en doen en verschillen en verkopen en beurstaks en andere. Terwijl met Curvo, ik zeg dat het simpel is, maar het wordt voor ons alleszins veel simpeler gemaakt. Het is een mooie tool, denk ik, ook voor een eerlijke en transparante prijs.